Die zouternij wordt er extra rekening houden met vervelende situaties. Dit omdat er een soort mensen op een paard binnen en een gruttal van haar net nuchter is. Voor de hulpverleners in Noordwest-Friesland zet de nacht uit met een briefing op het politiebureau in Haas. Werd ook extra omtinkenis voor geweld zien hulpverleners. Wat ik wel eventjes jullie wil vragen, en we zijn hier toch met alle hulpverleningsdiensten bij elkaar, inclusief de gemeente. Op het moment dat wij aan het werk gaan, welke hulpdienst of ordendienst dan ook, we blijven af van de hulpverleners. Ja, er wordt niet getolereerd dat er op enige wijze mensen in problemen komen, dan treden we gewoon snoeihard op. In Friesland valt het in vergelijking met de rest van het land nog wel wat agressie in hulpverleners. Maar het gaat net on haar voorbij. We hebben hier ongeveer 5, 6 jaar was het zien dat er agressie weer, dat de ME komen moest. Die moest het publiek voor de straat vaaien. Dan konden wij pas ons werk doen. Dus dat is net zo'n leuke ervaring. En we hebben 12 jaar ongeveer, toen kregen we de baksteen en nikkel naar de holle smeten. En daar waren de politie zeker op, met nog trokken we ons weer om. En dan konden we later ons werk aanmaken om het spul te blussen. Dus dat ben een leuke ervaring om jou te nemen, want het is toch een groot feest met te wezen. Je kan in principe nooit met de regen naar een mensen menig tas zitten waarvan we net rucht weten hoe de stemming daar is. Het is net zo dat we er heel oedreunig binnen. Je hebt een heel soort situaties. We komen gewoon bij de mensen thuis en het merendeel van de mensen is oersvriendelijk in huis en blij dat we er binnen. En ja, maar nou in die tijd van het spotje begint eigenlijk iedereen in de roer. Dat het zo schandalig is dat we soms onvriendelijk bejegend worden. De brandwacht van Frenzen weet in het vooral wat zij vannacht waarmatten. In Sumeren met Saisbieren binnen containers met vuur. Die maaien om 2 uur branden, daarna komt de brandwacht de boel blussen. En dat wordt ze net altijd in dank aannemen. Toch verrint de nacht in Noordwest-Friesland rustig.